Goedemiddag allemaal en heel hartelijk welkom hier bij het eerste deel van de eerste voorrijdag hier in Nunspeet. Vanmiddag zullen de 4 jaar en oudere hengsten die in het hengstenselectietraject zitten zich onder het zadel presenteren om hopelijk uiteindelijk een uitnodiging te krijgen voor het Centraal Onderzoek. Het is fijn dat we ook via de livestream allemaal bij u zijn. De Hengstenkeuringscommissie hecht er grote waarde aan dat de jonge hengsten hier de kans krijgen om zich optimaal en in rust en ontspanning te kunnen presenteren. En dat hopen we ook allemaal te bewerkstelligen op deze manier. De hengsten die vandaag worden gepresenteerd zijn dus allen 4 jaar of ouder. Een drietal hengsten komt vanuit de tweede bezichtiging. En de overige hengsten zijn vorig jaar aangewezen voor de voorrijdagen en of het Centraal Onderzoek en hebben om verschillende redenen uitstel gekregen. Er zullen zich vandaag 17 hengsten aan u presenteren. We beginnen zo dadelijk om 1 uur en verwachten de laatste groep tegen 3 uur. Daarna hebben we hier een korte pauze en zullen we om 2:15 het programma vervolgen met de exterieurkeuring. Deze wordt niet op livestream uitgezonden en vindt hier buiten de manege plaats. Op onze website kunt u de startlijst en alle informatie van de hengsten ook vinden. Geef ik heel even kort het woord aan Piet, die nog een introductie wil geven, Piet. Dan is dit het moment. Ja, dankjewel. Ook welkom namens de jury. Ella van Gastel, Corrie Terpstra en via de verrichtingsjury is Gottien Zipsma vandaag aanwezig en mijn naam is Piet Bergsma. We hebben vandaag ook weer onze nieuwe trainingsleider, dat is Aart van Essen. Die zal aanwijzingen geven vandaag hoe er gereden wordt. Ook een dringend beroep op ruiters en Amazones. De aanwijzingen die onze trainingsleider geeft, dienen te worden opgevolgd. Dat spreekt wel voor zich, maar doet u het alstublieft. En dan wil ik iedereen veel succes wensen en een goede middag. Dan begin ik met het voorstellen van de eerste hengst. En dat is nummer 52, Melle van het Veldhuis. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. En Jacob is te herkennen aan de oranje band. Melle is een 4-jarige zoon van Jurre 495. Zijn moeder is Lotte van het Veldhuis. En zij is een dochter van Dries 421. Moeder is ster en preferent. Melle heeft een schofthoogte van 1,64 meter, een verwantschap van 18,2% en hij komt uit stam 65. Fokker is Wijnstra uit Marsum en eigenaren ook Wijnstra en stal Chardon. En dan hebben we ook nummer 61 in de baan, Ot van Dulven, gereden door Jelmer Ketelaar en Jelmer draagt de gele band. Ot is een 4-jarige zoon van Ulbe 506. Zijn moeder is Yildau van der Homar en zij is een Kroon Sport AAA-merrie van Deutschen 420. Fokker is WPH van Tilburg uit Wijk en Alburg en eigenaar de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Ot heeft een schofthoogte van 1,69 meter, een verwantschap van 16,24 en Ot komt uit stam 28. Veel succes! Ik heb geen geluid. Wel? Oké. Sorry. Welkom iedereen.
Welkom Jelmer en Jacob. Jullie zijn al begonnen met een stukje stappen in het begin. Dat is ook de bedoeling met binnenkomen in principe. Daarna gaan we draven, zowel op de rechter als op de linkerhand. Stappen en galopperen. Het is voor mij nieuw. Ik ben niet nieuw, maar voor jullie misschien ook wel een nieuw gezicht. Dus ik moet er ook even inkomen. Ik hoop dat ik een beetje structuur kan houden en het een beetje op tijd kan houden. We gaan ons best doen. Is er iemand ook die de mest op wil ruimen tussendoor? Misschien? Dat is even een huishoudelijke mededeling, want anders ligt er straks allemaal mest in de baan. Goed. Jelmer, je mag ook aandraven op de rechterhand. Eerst even gewoon draven. Mag je gaan lichtrijden. De 3- en 4-jarige paarden gaan we in draf lichtrijden. 5- en 6-jarige is een beetje naar eigen keus. En dan proberen we de paarden zo goed mogelijk te laten zien. Ja, mag je precies een klein beetje meer voorwaarts, Jelmer, inderdaad. En dan wat meer lengte in die hals. En dan mag de hals een beetje zakken en wat langer in de hals. Begrijp dat daar wat lastig is? Je mag best een beetje binnen doorkomen daarom. Jelmer, je mag best een beetje daar binnen doorkomen. Dat wil niet zeggen dat je ze overal de zin in hoeft te geven, maar als ze iedere keer daar moeilijk doen, dat is ook niet handig. Dat is goed, Jelmer. Je mag iets meer één tempo houden. En dan een klein beetje meer naar voren rijden. Hals wat uitleggen. Daar, zo. Prima. Gaan we van hand veranderen. Hals uit blijven leggen, Jacob. De hals, sorry, ben je Jelmer? Nee, Jacob. Ja, een beetje wat je net deed. Daar meer naartoe, de hals een beetje uitleggen. Dat was goed. Goed. Blijven doen. Want anders wordt komt hij weer terug. Daar, zo ja. Goed. Ja. Prima. Mogen jullie hier bij B op de volte komen, een beetje zo hier om die tafel heen en de hals laten strekken. Oké, ja, achterin is het geluid slecht, hoor ik. Je mag hier op de volte komen in draf en dan de hals laten strekken. Ja, maar mag je hem echt uitleggen in de hals, dat hij langer wordt. En die neus meer naar voren en naar beneden. Dat je mooi ruggebruik laat zien. Blijf maar op de volte, is iets makkelijker denk ik om die hals te laten strekken. Die mag echt nog een stuk naar voren en naar beneden. Nog meer. Ja, en dan als je dat doet, als je de hand naar voren steekt, dan moet hij de hand blijven volgen. Oké, wat we hier graag willen zien, is dat die paarden echt die hand willen volgen en die hals willen laten zakken. En dat hij dan in balans blijft en hetzelfde ritme houdt. Goed, Jacob? En dan mag hij nog wat meer eruit met de neus, dat hij minder terug gaat hangen. Klein beetje been geven. Ja, precies. Ja. Mogen jullie teugels weer op maat maken. En dan in stap. Ja, hoor je me nu wel, Jacob, achterin? Oké. En dan laten jullie de stap optimaal zien. Dus dat is lengte in het frame, lengte in de passen, zuiverheid met een lichte, zuivere aanleuning. Goed, Jelmer?
Ja, precies. Ja. Als je nog meer lengte daarin kan krijgen, dat zou mooi zijn. En dat hij de hand mooi volgt. En dan kan hij nog wat ruimere stappen maken. Je mag daar ook een gebogen lijn van maken. Dat geeft niet. Goed zo. Ja, goed Jacob. Ook kijken of je nog een beetje meer lengte, dat komt zeker al in de richting, maar hij mag nog meer lengte in het frame maken. En dan precies Jelmer de andere kant op. Ja. Jelmer, dat gaat beter in die stap. Dus je mag daar goed lengte in houden. En dan nog een beetje naar voren denken. Hij hoeft niet overhaast te gaan, maar hij moet wel voorwaarts willen stappen. En dan maak je daarbij eerst even een gebogen lijn. Dan kan de jury het ook goed beoordelen. En dan gaan we de teugels op maat maken en dan gaan we naar draf. En dan is het even handig als jullie op een grote volte hier voorin van draf een overgang maken naar galop. Goed Jacob, prima. Ja, dat is mooi, meer lengte in het lijf. Prima. Goed, Jelmer. Prima, dat is een mooi tempo, Jacob. Prima. Goed. Goed, mogen jullie overgaan naar draf? Van hand veranderen. Dat laatste stuk was heel mooi in die galop, die lengte erin. Jelmer. Ja. En dan nog op de linkerhand in galop. Ja, links galop. Ja, probeer even wat meer mee te zitten naar voren toe, want hij komt een beetje terug en dan gaat hij het kruis een beetje hoog doen. Sorry, ik zal eerst de naam even noemen. Jacob. Jacob, met het aangalopperen kan je nog een beetje meer naar voren aanspringen. Dus meeblijven in het ritme, in de beweging, naar voren toe, dat hij minder omhoog springt en wat meer naar voren aanspringt. De galop ziet er goed uit. Goed zo, Jelmer. Goed. Mogen jullie in draf overgaan? En dan bij... even kijken, even... Bij R door een S van de hand veranderen. En dat door een S van de hand veranderen hoeft niet, echt niet per se precies op de letter. Het gaat veel meer om de manier waarop de paden er doorheen gereden worden. En waarop de paden natuurlijk dat aanpakken. Nou graag nog bij C even een grote volte. En een aantal overgangen. Stap, draf, stap, stap, draf. Ja, dan mag hij sneller een overgang maken naar stap toe. Dus minder drafdribbels erbij. Begrijp je? Ja. Minder opdrukken, Jacob. En in stap. Prima. Jelmer, mag je nog een keer een overgang maken naar stap? Ja. Ja, prima. Mag je wat licht?
Goed zo, Jacob. Goed, jullie mogen uitstappen. Dankjewel. Also for our members of abroad, good afternoon and all welcome here to this first presentation day here in Nunspeet. This afternoon, the 4-year-old and older stallions who are in the stallion selection process will present themselves under the saddle, hopefully to receive an invitation to the central examination. It's nice that we are here with you via the live stream as well, so the stallions can be presented today. Today are all 4 years old or older. About 3 stallions come from the second viewing of the stallion show, and the remaining stallions were designated for the presentation days and or the central examination last year. There will be 17 stallions presenting to you today. Between 1 and 3 p.m. we expect the stallions under the saddle, and they will be presented to you in groups of 2. You can find the starting list and all stallions information on our website. Gaan we verder met de presentatie van groep nummer 2. Daarin hebben we een afmelding ontvangen van nummer 49, Niekle van het Lansink. Dus voor u ziet u nummer 57 en dat is Nisse T. van het Boppelannen. En Nisse wordt gereden door Franka Loos. Nisse is een 4-jarige zoon van Omer 493. Zijn moeder is Els FT en zij is een kroon, sport, preferente en prestatiemerrie van Fabe 348. Fokker is R&J Tjeertsma uit Drogeham en eigenaar T. de Boer uit Sint-Johannesga. Nisse komt uit stam 50, heeft een verwantschapspercentage van 16,29% en een schofthoogte van 1,65 meter. Heel veel succes, Franka. Dankjewel. Welkom, Franka. Ja, je mag even in stap overgaan. En dan gaan we straks weer draven, hoor. Eerst doen we even een stukje stap. In the ring, you see number 57, Nisse T. van de Boppelannen. He is a son of Omer 493. His mother is Els FT, and she is a crown sport preferent and prestation mare from Fabe 348. His breeder is Tjeertsma from Drogeham, and his owner T. de Boer from Sint-Johannesga. Nisse comes from dam line 50. His height at withers is 1,65 meter, and he has a kinship from 16.8
29%. And number 49 is absent today. Prima. Prima, ga je tegelijk maar van hand veranderen. Hij is actief genoeg. Je mag goed denken aan de lengte. Ik begrijp wel dat het even lastig is als hij begint te hinniken. En toch weer kijken dat je meer lengte kunt nemen. En hij hoeft niet met de neus over de grond, maar hij moet langer in het lijf, langer in het frame. Daar, goed zo. Ja. Mag je teugels op maat maken en aandraven. En dan bij C een grote volte. En een overgang maken naar stap. En weer aandraven. Mag je weer aandraven, hè? Ja, neem je tijd hoor. Ik wist niet of je het gehoord had. Goed. Mag je de hals laten strekken? En als dat daar te rumoerig is, mag je het ook een beetje die kant op doen hoor. Dat is geen probleem. Goed zo. Mag je nog meer uitleggen in die hals. Hij moet echt die hals laten zakken. Daar, ja. Nog meer. Ja. Je mag daar even een grote volte rijden als je dat makkelijker vindt. En dan mag hij nog meer die hand meenemen naar voren. Nog meer lengte. Ja, prima. Even van hand veranderen. Ja, daar was hij goed in de hals hoor. Dat is heel mooi. Even een hand veranderen. Op deze kant ook even op de grote volt een overgang maken naar stap. En weer naar draf. Eerst een stap. En weer aandraven. Ja. En dan mag je zo meteen in galop. De linkerhand. Oké. Ja, en weer een overgang maken naar draf. En dan mag je bij dus overgang maken naar draf en dan bij R door een S van de hand veranderen ongeveer. Dat is prima hoor, en die overgang heb je goed, dat is P, maar geeft niet. Rijden we door. Die overgang van galop naar draf, dat was mooi vloeiend hoor. Dat heb je mooi ritme gehouden. En deze kant galopperen. Dat is stap. Franka? Op deze kant mag je ook in galop. Nee. Neem even je tijd, maar ga maar naar draf en dan door naar galop.
Goed, goed zo. Goed zo, dan mag je weer een overgang maken naar de draf. Ja, even groot volte hier. En dan nog een stukje stap. Wel voorwaarts blijven denken, maar denk aan een beetje meer rust in de stap. Maar geen rust proberen te krijgen door hem terug te rijden. Dus voorwaarts blijven denken. Lengte in de hals. Ja, precies. Ja. Dan mag het weer ietsje zakken. Goed. Ja, krijgt weer wat rustiger ritme, anders dan stapt hij een beetje gehaast. En als je hem meer op lengte in verbinding kan houden, meer op lengte krijgt hij wel een ruimere stap. Ja, dankjewel. Goed, dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 3. In de ring ziet u nummer 50, Minse van Lansdouwen. Hij wordt gereden door Harmina Hoveda en Harmina draagt de oranje band. Minse is een 4-jarige zoon van Nane 492. Zijn moeder is Ulrika C. van de Vinnen en zij is een stermerrie van Alke 468. Fokker is W.P. Gebrandi uit Insum en eigenaar G.A. Bauma uit Aldeborn. Minse heeft een verwantschap van 17,2%. Zijn schofthoogte is 1,59 meter en hij komt uit stam 43. En
Dan gaan we verder met de nummer 51, Nimme Okke Vianago. Wordt gereden door Corina van der Bunt en zij draagt de gele band. Nimme is een 4-jarige zoon van Mathies 504. Moeder is Oké Vianago VH en zij is een stermerrie van Jorn 430. Fokker is AJTH van Hal uit Gendringen en eigenaren van gebroeders Van Manen en Thomassen uit Ede. Nimme heeft een verwantschap van 18,3%. Zijn schofthoogte is 1,66 meter en hij komt uit stam 10. Heel veel succes! In the ring, you see number 50, Minse van Lansdouwen. He is ridden by Harmina Hovera and she wears the orange band. Minse is the son of Nane 492. His mother is Ulrika C. van der Vinnen and she is a star mare from Alke 468. His breeder is Gebrandi from Irnsum and his owner is Bauma from Aldeborn. Minse comes from dam line 43, his height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17.2%. And number 51 is Nimme Okke Vianago. He is ridden by Corina van der Bunt and she wears the yellow band. Nimme is a son of Mathies 504, his mother is Oké Vianago VH and she is a star mare from Jorn 430. His breeder is Van Hal from Gendringen and his owners are Van Manen and Thomassen from Ede. Nikke comes from dam line 10. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 80.3%. Mogen jullie bij C op de hoefslag komen, of sorry, op de volte. En daar de hals laten strekken. En je mag hier ook omheen hoor, als het een beetje van het publiek afblijft. Dat het dan minder kijkerig is. Ja, nou Hermina, zou je mooier de hand moeten volgen naar voren, naar beneden. Daar, ja, prima, die kant op. En dan kijken dat hij blijft lopen. Dat hij hetzelfde ritme blijft houden. Ja, je doet goede pogingen hoor. Er zitten echt wel goede stukjes tussen, het is nog een beetje wisselend. Corina, kijk je ook of je hem nog meer langer kan laten in die hals? Dat hij echt het uit wil leggen, want dan moet het lichaam kunnen. En dan krijg je nog een mooie ruggebruik. Zo, dan gaan we maar even van hand veranderen. Doen we het op de andere hand ook. Gaan we even door, want ik zie eigenlijk nog te weinig hals trekken. Dat wordt beter, Corina. Hij moet willen zakken en uitleggen. Hermina, het is makkelijker als je hals trekt op de volte. Ja, Corina, als hij niet kijkerig is, dus op dat stuk, dan kan je echt wel meer risico nemen om hem meer halslengte te geven. Om hem je hand eens naar voren te steken en kijken of hij dat mee wil pakken. Ja, precies. En dan mag die buitenteugel een beetje lossen.
Zo, dat gaat beter, Armina. Die kant op. Dit is wel even genoeg. Ik vind dat het wel wat aandacht verdient. Jullie mogen in stappen overgaan. Ja, mag je ook even stappen, Corina? Probeer meer verbinding te houden met je binnenteugel ook. Die hangt nog wel eens wat slap. En hij moet daar verbinding op willen maken. En dan ook uit willen leggen aan 2 teugels. Het is makkelijker als je een volte maakt als je een stap wil tonen. En dan goed aan denken dat hij die bovenlijn wil gebruiken. Of dat je met die rechterteugel ook... Ja, wordt beter hoor, maar ik zie dat je nog wel eens even een haperingetje erin hebt. Corina, denk eens aan meer die kant op zo. Ja, dat snap ik. Jawel. Ja, neem maar risico hoor. En dan gaat hij wel even drukker stappen, maar hij moet er natuurlijk ook aan wennen. Ja. Dan snap ik wel dat het lastig is om dat contact te onderhouden. Prima, dat wordt beter. Ja. Kijk naar die paar goede passen wat hij doet hè, en probeer dat uit te breiden. Ja, en dan kan Armina... hij doet er echt stukken goed hoor, maar er zitten ook verschillende stukken in, verschillende delen. Je kan nog meer denken aan souplesse en ruimte. Pak jullie teugels maar een maat. En dan gaan we zo meteen een overgang maken naar van draf, even draven en dan rustig naar galop. Neem even de tijd dat je een goede plek vindt om in galop aan te springen. Goed zo, Corina. Prima. Je mag je rechterteugel wat meer contact blijven houden. En dan wel daarin proberen nog wat langer in de hals. Ik begrijp dat het moeilijk is als hij ook naar de andere paarden schreeuwt en doet. Goed zo, Armina. Ja, mooi contact houden met die rechterteugel. En dan vanuit dat contact weer uit gaan leggen. Goed zo, goed zo. Ja, mogen jullie gaan draven? En dan mee blijven naar voren in je overgang, Corina. Armina mag ook draven. En dan gaan we bij S door een S van hand veranderen. Ongeveer, mag ook bij E. En dan mogen jullie in de linker galop.
Goed, dan mag je handen een beetje lager houden, Armina. Ja. En een beetje meer ontspannen in die armen, in die polsen. Ja hoor, je mag in draf overgaan. Corine mag ook in draf overgaan. En dan bij R nog een keer door een S van hand veranderen. Handen een beetje laag. Je mag je handen, Armina, je mag je handen een beetje laag en ontspannen. Bij C een grote volte. En dan mag Armina vast beginnen met een overgang naar stap toe. Goed. Corina nog een overgang naar stap. Goed. En weer een overgang naar draf. En nog een keer stap. Keurig, Corina. Dat is een mooie overgang. Die van jou heb ik niet gezien. Armina. Geef niet hoor, want je hebt er genoeg gemaakt. Mag je... En stap. Goed. Ja. Kon een klein beetje, om te zeuren, kon hij nog een klein beetje stiller in de aanleuning, maar het zijn natuurlijk jonge paarden. Maar het idee was goed. Jullie mogen uitstappen. Dankjewel. Dankjewel. En dat was de presentatie van groep nummer 3. En binnengekomen nummer 53, Naan van de Vosjes, gereden door Merle Veurink. En Merle draagt de oranje band. Naan is een 4-jarige zoon van Sipke 450. Zijn moeder is Froni VH Galgendaal en zij is een stermerrie van Beert 411. Fokker en eigenaar is Vos uit Poederooien. Naan komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,8% en een schofthoogte van 1,63 meter. Dan gaan we verder met nummer 56, Otte Z, gereden door Jacob van der Heijden. Jacob draagt de gele band. Otte is een 4-jarige zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Anna Maikje Z en zij is een kroonsport preferent merrie van Deutschen 420. Fokker is AH van der Zee uit Oldwold en eigenaar Jos van den Broek uit Horsen.
Otte komt uit stam 214, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,60 meter. Heel veel succes! In the ring you see number 53, Naan van de Vosjes. He is ridden by Merle Veurink and she wears the orange band. Naan is a 4-year-old son from Sipke 450. His mother is Froni VH Galgendaal and she is a star mare from Beert 411. Breeder and owner is Vos from Poederooien. Naan comes from Damline 50. His height at withers is 1,63 meter and he has a kinship from 17.8%. And number 56 is Otte Z. He is ridden by Jacob van der Heijden and he wears the yellow band. Otte is a 4-year-old son from Tjebbe 500. His mother is Anna Maaike Z and she is a Crown Sport Preferent mare from Deutschen 420. His breeder is Van der Zee from Old Wald and his owner is Jos van der Broek from Horsen. Otte comes from Damline 214. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17.6%. Merle, kun je meer denken een beetje voorwaarts, zonder dat je hem aantikt? Ja, precies. En dan mag je hem wat meer teugellengte geven. Ja, en dan hou je een gebogen lijn, want dan maak je het wat makkelijker. Jacob kan er ook nog wat meer rust in die stap en lengte. Lengte in het frame, in het lijf. Merle, als hij even omhoog komt, als hij even zo doet, is helemaal geen probleem. Maar hij moet jou wel de indruk geven dat hij die hals in jouw hand wil leggen. Ja, want dan wordt de stap rustiger. En als je hem dan nog uit kan leggen, dan denk ik dat hij ook nog ruimer wordt. Dat wordt beter, Jacob. Dus echt lengte in het lijf. Het wordt straks ook in de proeven gevraagd, hè, die stap. Als je een middenstap of een uitgestrekte stap wil rijden, vragen ze ook lengte in het frame. Zo ja. Nou wordt die stap rustiger al, Merle. En dan kijken of je in die verbinding hem langer kan laten. Goed zo, Jacob. Daar ja, precies. Goed zo. Merle, ja, precies. Ik snap wel dat je niet in één keer zo'n stuk kunt zakken, Merle. Maar ieder stukje wat je kan doen is meegenomen. Goed zo. Kijk, daar. Ja. Goed. Ja, dat is goed omgekeerd, Jacob. Merle, ook even een hand veranderen. En nogmaals, niet te benauwd zijn dat ze een keer gaan kijken of we omhoog komen of wat ook, hoor. Dat is helemaal niet erg. Alleen ze moeten wel de tendens laten zien dat ze die hand willen volgen. En dat ze die hals neer willen leggen. Nog meer lengte, Merle. Kijk, neem maar eens een keer risico. Neem maar eens risico daar. En dan, ja, dat is wel heel dol. Prima.
Ja, ja. Oké. Jullie mogen de teugels op maat maken, dan mag je aandraven. Ja, en als je er even draaft, dan ga je zo een overgang maken naar galop. Mee zitten naar voren, Jacob. Dus mee blijven in de beweging naar voren. Dus niet achteruit gaan leunen in je lichaam. Geef niet te druk op maken, Merle, als hij een keer verkeerd aanspringt. Dat is helemaal niet zo erg. Neem even je tijd. Goed, en dan Jacob kan je proberen om hem nog wat lichter aan de voorkant te krijgen. Dus al zeker goed zo. Ja. Ja, nou, als je dat doet, dan mag hij niet wegrennen. Hij hoeft... Goed zo. Ben je toch in de goede galop gekomen, hè? Goed zo, Jacob. Geef mij iets meer ruimte nog. Goed. Ja, niet te overdreven. Kijk. Braaf, daar ja. Zo. Goed zo. We mogen de overgang maken naar draf. Dat is goed, Jacob. Prima. Even bij RB door een S van de hand veranderen. Ja, ongeveer. Het gaat om het idee, hè? Door een S van de hand veranderen. Oh, prima. Prima hoor. Ook dat hoeft niet precies op de middenlijn hoor. Het gaat om het idee van wenden en draaien. En dan op de linkerhand in galop. Goed zo, Jacob. Niet doller dan dit. Mag je nog een klein beetje meer ruimte aan de voorkant geven. Goed zo. Prima. Goed. Goed zo, Merle. Ja? En dan mag je een beetje meer je hand de richting aangeven waar je naartoe wil. Merle, in plaats van naar je heup trekken je hand. Zo. En dan mogen jullie in draf overgaan. Ja, meer ontspannen met je handen, hè? Ja, zo, losjes. Ja. En dan bij C een grote volt en dan gaan we daar een overgang maken naar stap. Goed. Oké, en dan kom je hier om de tafel ongeveer heen en dan, als het jou beter uitkomt, mag je wel binnendoor hoor. En dan gaan we nog een keer een overgang maken naar draf. Als je een overgang maakt naar voren, Merle, mag je iets meer meeblijven naar voren. Ja, en weer een overgang naar stap, Merle. Ja. Merle, ik zou proberen om ietsje minder met de zweep te tikken, want daar rijden toch wel regelmatig wat spanning in. En ik begrijp dat je hem voorwaarts wil rijden hoor. En ja, dan heb je wel iets nodig.
Ik denk dat het een beetje minder kan. En als je meer denkt aan naar voren en meegaat in de beweging naar voren, dat jullie meer gaat helpen. Dank jullie wel. Jullie mogen lang laten stappen. En dan gaan we alweer verder met de presentatie van groep nummer 5. We liggen mooi op schema. En binnengekomen is nummer 55, Oets van de Oosterrijn. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar en Jelmer draagt de oranje band. Oets is een 4-jarige zoon van Ulbran 502. Zijn moeder is Brecht van de Oosterrijn en zij is een stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar is T.J. Langhout-Bos uit Wielsriep. Oets komt uit stam 128, heeft een verwantschap van 17,7% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. Dan gaan we verder met het voorstellen van nummer 59, Niels P.J. Hij wordt gereden door Kenna Bakker. En zij draagt de gele band. Niels is een 4-jarige zoon van Marcus 491. Zijn moeder is Amanda Z. En zij is een model AA-merrie van Norbert 444. Ja, Fokker en eigenaren zijn J.C. van der Ark en P. Wijbega uit Oudwoude. Niels komt uit stam 139, heeft een verwantschapspercentage van 18,2% en een schofthoogte van 1,70 meter. Veel succes met jullie presentatie. We continue the program with the presentation of group number 5. In the ring you see number 55, Oets van de Oosterrijn. And he is ridden by Jelmer Ketelaar. He wears the orange band. Oets is a 4-year-old son from Ulbran 502. His mother is Brecht van de Oosterrijn and she is a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is Mrs. Langhout-Bos from Wielsriep. Oets comes from dam line 128. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 17.7%. And the other stallion is number 59, Niels P.G.
He's ridden by Kenna Bakker and she wears the yellow band. Niels is a 4-year-old son from Marcus 491. His mother is Amanda Z. She is a model mare, double A mare from Norbert 444. His owner and breeders are Mrs. van der Ark and Mr. Wijbenga from Oudwoude. Niels comes from dam line 139. His height at withers is 1 meter 70 and he has a kinship from 18.2%. Meer ruimte uiteindelijk. Ja, er zitten een paar goede passen tussen. Als je dat voelt en je kunt dat uitbouwen, prima. Prima. Jullie mogen de teugels op maat maken en aan gaan draven. Dat mag hoor, het zijn jonge paarden. Dus er moet wel leven in zitten. Goed zo, Kenna, mag je wat losser van je hand houden. Dus je hand wat meer ontspannen en wat meer op eigen... Ja, precies. Precies. Kenna, ja, doe je een stukje volhouden. Ontspannen. Ja, zo ja. Goed zo. Prima. Dus dat hij wat vrijer kan gaan lopen... En dat het hoofd er ook wat vrijer vooraan komt. Jelmer mag er iets meer voorwaarts rijden. Ja. Oké. We gaan van hand veranderen. Ja, en weer ontspannen in je onderarm. Ja, prima. Ja. Jelmer ook op de andere hand. Goed, en dan komen we zo hier een beetje zo om die tafel heen. Grote volt in de hals trekken. In draf kennen, hè? Of wacht je even tot hij... Ja, dat snap ik. Dus kom maar hier. Dat is om de tafel heen heel veel, Jelmer. Doe maar hier ongeveer een grote volte. En dan de hals laten strekken. In draf, hè? Wilt u nog draven, Jelmer? Ja, zo. Kenna, mag je precies die kant op. En dan de teugels een beetje losser. En dan, precies. En als hij dan zo een beetje achter je teugel blijft lopen... dus dat hij de hoofd niet mee naar voren wil, de bit aan wil nemen... ja, dan geef je hem een beetje been. Prima. Prima. En dat hij inderdaad zo mooi dat ritme blijft lopen. Prima, Kenna. Ja, goed zo. Kun je nog, je mag een beetje daar van de kant af blijven, Jelmer, maar kun je hier omheen nog even wat hals laten strekken, want dat heb ik nog niet echt gezien. Zo. Wacht maar heel even tot je daar langs bent, want dat zal hij wel het engste vinden. Dus dan wacht je heel even op een rustiger stuk en dan, ik denk dat je hem daar wel weer uit kan gaan leggen. Neem maar risico. Neem maar risico. Nog meer risico nemen. Ja, ja, prima. Ja, dan moet hij... Dat hindert niet. Hij gaat even wat harder lopen, hij heeft met zijn balans te maken. Dat gaat wel doen.
Teugels weer op maat maken. En dan gaan we in galop. Mooi mee blijven, Kenna. Als je een overgang maakt, hè, dan ga je een beetje dit doen. Als je een overgang naar voren gaat, ga je dit doen. Doe een beetje daar. Zo, ja. Ja, niet overdreven hoor, een klein beetje maar. Goed, Kenna. Jelmer zo meteen ook aandraven en dan galopperen. En weer losser in je pols. Ja, want die hoofdhalshouding is eigenlijk wel goed, Kenna. Alleen dan ziet het eruit alsof het moeilijk is. Zo ja, prima. Ja, Kenna mag in draf. Goed, Jelmer. Ja. Goed. Ja. Oké. Je mag in draf. Handen weer lager, losser. Ja, zo. Gaan jullie van hand veranderen? Zo meteen. Goed zo. Goed. Hoofd-halshouding is goed daar, Jelmer. En dan, ja, de hoofd... Sorry, kan je me niet verstaan? Oh. De hele tijd niet? De hele dag al niet? Dat meen je niet. Ja, ik kan het niet veranderen. Oké, je hoofd-halshouding nu in de galop is veel beter. Goed zo. Prima. En dan mag je, Jelmer, mag je in draf overgaan en Kenna ook. Kenna in draf. En dan bij C op de grote volte. Jelmer ook bij C op een grote volte. En dan mag je een overgang maken naar stap. En Kenna weer een overgang. Dat is mooi. Ah, Jelmer, had je dat net kunnen doen, hè, met halstrekken? Wat zeg je? Oh. Oh ja, maar ze moeten het altijd kunnen. Maar dit ziet er goed uit. Eigenlijk na in iedere oefening moet je hals kunnen strekken ook. Maar dit is wel hetgene wat ik bedoel. Ja. Jullie mogen uitstappen.
En dat was de presentatie van groep nummer 5. En binnengekomen zijn alweer de nieuwe hengsten van groep nummer 6. En in de ring ziet hij nummer 58, Obbe van der Lange Ekers. Hij wordt gereden door Franka Loos. En Franka draagt de oranje band. Obbe is een 4-jarige zoon van Teun 505. Zijn moeder is Wobbegje van der Lange Ekers en zij is een stermerrie van Hessel 480. Fokker is H. Bakker uit Haskerhorne en de eigenaren T. de Boer, H. Bakker en M. Bakker uit Haskerhorne. Obbe komt uit stam 19. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,67 meter. Dan gaan we verder met nummer 62, Liekle van Sinada. Hij wordt gereden door Marit Reusien en zij draagt de gele band. Liekle is een 5-jarige zoon van Omer 493. Zijn moeder is Mirta van Sinada en zij is een model, preferente, prestatie en triple-A-merrie van Beert 411. Fokker is A.S. Oosterbaan uit Opijnde en eigenaar A. Okkema uit Britswert. Liekle komt uit stam 2, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,66 meter. Heel veel succes, dames. In the ring, number 55, Obbe van der Lange Ekers. He is ridden by Franka Loos and she wears the orange band. Obbe is a 4-year-old son from Teun 505. His mother is Wobbegje van der Lange Ekers and she is a star mare from Hessel 480. His breeder is Bakker from Haskerhorne and his owners are Mr. de Boer, Mr. H. Bakker and Mr. M. Bakker from Haskerhorne. Obbe comes from dam line 19. His height at withers is 1,67 meter and he has a kinship from 18.3%. And number 62 is Liekle van Sinada. He is ridden by Marit Reusien and she wears the yellow band. Liekle is a 5-year-old son from Ober 493. His mother is Mirta van Sinada. She is a model, preferent, prestatie and triple-A mare from Beert 411. His breeder is Oosterbaan from Opijnde and his owner is A. Okkema from Britswert. Liekle comes from dam line 2. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 17.2%. Ja, je moet proberen om meer opening in die nek te krijgen, want hij loopt te veel met de kin op de borst. Franka, en dan met je handen ook dat aangeven. Kijk eens, dat je een beetje die kant op wil. Ja, niet naar beneden drukken, zo ja, prima. Ja, dan, prima. Ja, en ieder stukje wat hij dan meer ruimte wil pakken is meegenomen. We gaan van hand veranderen. Ja, goed zo. Je mag iets meer daarheen. Ja. Goed.
Ja. Franka, dan gaat hij mooi ritme pakken. Nou, in die hoek gaat hij echt heel mooi ritme pakken. Dus als je dat kan doen en nog een beetje meer lengte erbij. Goed, ja. Prima. Ja, en als je dan even contact kwijt bent, dat is niet zo erg. Als hij uiteindelijk die hand maar weer wil volgen. En weer lengte. Dus hij hoeft niet op te drukken, hij moet meer lengte. Zo ja. Ja, dat. Prima. Ja, goed. Heel goed. En Marit? Hij mag een beetje lager zo in de hals. Zo, ja. En dan kijken of je wat meer ruimte in die pas kan maken. Goed. Nog meer lengte. En dan... Ja, prima. Oké. Franka? Franka? Hoor je mij? Ja. Niet zo opdrukken als daar. In die hoek achterin. Dus meer zorgen dat hij die hals uit wil leggen en die hand gaat volgen. Zo ja. Dan gaan we hier bij B op de grote volte en de hals strekken. Maak het ook weer, die neus van je afrijden, want nou gaat hij echt achter het bit lopen. Je hebt een verschil tussen achter de loodlijn en achter het bit. En hier gaat hij een beetje die teugel loslaten en achter je hand kruipen. Dus daar moet hij echt ovaler in de hals en meer rek. Ja, die lengte, daar die lengte mee op gaan zoeken. En dan echt hals trekken hier op die volte. Dus eigenlijk officieel is dat de neus op kniehoogte en voor de loodlijn. Dan zullen we daar niet helemaal naar kijken. Maar het gaat wel om het idee. Frankrijk, ik zie nog geen hals trekken. Je mag even op de grote volte blijven en dan moet hij echt die hals laten dalen. Dat gaat de goede kant op, Marit. Ja, prima. Prima. Je mag een... Franka, doe eens een klein beetje terug, heel klein beetje terug en heel klein beetje. En dan niet opdrukken als je terugrijdt. En dan je hand weer. Daar. Ja. En ja. En dan ga je kijken of hij nog meer lengte wil krijgen. Ja, dan moet hij echt kunnen. Zo. Nou, jullie mogen wel even in stap overgaan. Goed zo, Franka. Daar. Ja. En in stap. Ja. Marit, ook hier in stap denken aan een ruimere ruimte in het lijf, lengte in het lijf. Ja, Franka, die kant op. Kijk, en dan hoeft hij in stap geen hals te strekken, maar in stap moet hij ook die kant op, hè? Goed zo. En dan zonder dat je langzamer rijdt hierin, kijken of hij nog een ruimere, rustiger pas kan krijgen. Ja, daar mag hij naartoe. Daar mag hij zeker naartoe. Ja, dan heb je hier even een spiegel waar je stiekem in kan loeren, hè? Weet het niet hoor, soms heb je het nodig, maar het gaat ook om het gevoel wat je hebt, de verbinding die je kan krijgen. Super, ja. Nou, dan gaat hij net even ietsje overhaast, dat geeft niet, want dan moet hij weer in een nieuwe ritme, een nieuwe balans komen. Maar ik zou dat zeker gaan doen. Want dan ga je nog meer de mogelijkheid ontdekken wat hij wel kan stappen. Ja, en zelf rust houden. Dus vanuit de rust voor... Goed, ja. Goed zo, Franka. Pakken op. En dan gaan we zo draven. En galop op de rechterhand. Goed zo, Franka. Ja. Ja.
Ja, dat geeft niet hoor, Marit. Hij is jong. Er moet wel leven in zitten. Ja, Franka, heel goed. Ja. Ik hoop dat je mij kan verstaan, want als je dit idee mee kan nemen naar die draf, dat zou heel goed zijn. Jullie mogen in draf overgaan. En dan bij B, als dat nog kan, ongeveer door een S van de hand veranderen. Bij B door een S van in draf overgaan als het nog kan. En dan bij B door een S van de hand veranderen. En dan neem even je tijd en dan in de linker galop. Blijf naar voren denken in die overgang, Marit. Al gaat het niet helemaal gladjes. Dat is niet zo erg, want ze zijn jong, dus dat mag best. Maar blijf zelf mee en naar voren denken. En dan... Oh, dat hoef je niet overnieuw te doen, hoor. Denk naar voren, denk naar voren, denk naar voren, denk naar voren, denk naar voren. Ja, want hij springt eigenlijk al meer op dan dat hij naar voren springt. Goed zo, Franka. Goed. Marit, waar jij aan mag denken is dat hij meer die kant, meer ruimte in de sprong naar voren gaat maken. Hij springt naar boven, maar hij zou eigenlijk meer bodem moeten dekken. In de eerste... Ja, goed zo. Ja. Ja, Franka, het is goed hoor. Je mag in draf overgaan, Franka. Heel goed, Marit. Dus denk meer aan ruimte bij dit paard dan aan omhoog, want hij springt van zijn eigen al genoeg omhoog. Kijk eens. Denk nog een beetje meer die kant op. Ja, ja. Mag je dat even volhouden? Ja, je mag wel heel even stappen, maar we gaan nog even een overgang, een stap eraf vol te maken. Ja, Marit. Ja? Goed zo. Nou ben ik even de kluts kwijt. Hebben we de rechte galop al gehad? Ja. Kom maar hier op de grote volt. Dan gaan we nog even een overgang maken. Stap, draf. Draf, stap. Goed zo, Marit. Goed zo. Ja. En stap. Ja. En draf. Goed zo. Jullie mogen in stap overgaan en nou ja, Marit stapt al. Dat zag ik echt wel. Maar jullie mogen ze lang laten uitstappen. Dankjewel.
dan zijn we alweer toegekomen aan de ene laatste groep van vandaag. Groep nummer 7. En binnengekomen is nummer 54. Orion af Soortemozegaard. Hij wordt gereden door Fay Brunting. En zij draagt de oranje band. Orion is een 4-jarige zoon van Ulbrand 502. Zijn moeder is Vicky van de Shamrock en zij is een Ster Mary van Hessel 480. Fokker is Stuteri Soortemozegaard uit Gutbjerg en de eigenaar familie Age Okkema uit Ziegerswoude. Orion komt uit stam 13, heeft een verwantschap van 17,8% en een schofthoogte van 1,65 meter. En nummer 63, Jensen van der Terpen. Hij wordt gereden door Bionne van der Land en zij draagt de gele band. Jensen is een 5-jarige zoon van Tiemen 503. Zijn moeder is Mona Lisa van der Terpen en zij is een stermerrie van Tjalbert 460. Fokker en eigenaar is R.J. Rienstra uit Wommels. Jensen komt uit stam 61, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Heel veel succes, dames. And the presentation of group number 7. Number 54 is Orion af Soortemozegaard. He is ridden by Fay Brunting and she wears the orange band. Orion is a 4-year-old son from Ulbrand 502. His mother is Vicky van de Shamrock and she is a star mare from Hessel 480. His breeder is Stuteri Soortemozegaard from Gutbjerg and his owner is Age Okkema from Ziegerswoude. Orion comes from dam line 13. His height at withers is 1,65 meter and he has a kinship from 17.8%. And number 63 is Jensen van der Terpen. He is ridden by Bionne van der Land and she wears the yellow band. Jensen is a 5-year-old son from Tiemen 503. His mother is Mona Lisa van der Terpen and she is a star mare from Tjalbert 460. His owner and breeder is Mr. Rienstra from Wommels. Jensen comes from dam line 61. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 18.4%. Dat hij dan de hand wil volgen. Dus echt dat hij die hand wil gaan volgen. Ja? Ja, en als je daar naartoe. En dan moet hij het liefst blijven doen natuurlijk. En als het heel moeilijk is, dan kan je even een volte pakken. Om weer die verbinding te krijgen en dan wel weer meer uit te leggen. Zij mag meer uitleggen dat hij minder opdrukt. Zo, ja, dat was prima. En nou die neuzen nog uit. En daar krijg ik echt niet op de centimeter van. Kun je mij verstaan? Oké, want sommige mensen kunnen mij niet verstaan. Goed zo. Ja. Oké, dus blijf daaraan denken dat hij een beetje lager wordt. En dus de hals meer in de hand wil leggen. Daar ja, prima.
Ja, en dan nou de neus nog een beetje uit. En nogmaals, ik ga er niet met een liniaal bij hoor, of die ietsje zo is of zo. Maar het gaat om het idee wat voor verbinding die ook over de rug maakt, hè. Of die rug gaat gebruiken. Jullie mogen ondertussen van hand veranderen. En dan, tempo is goed hoor, tempo is prima. En dan mag Bjonne iets meer naar voren rijden. En hem iets meer zelf laten lopen. Bjonne, je mag hem iets meer zelf laten lopen. Laat hem maar wat losser. Laat maar losser. Ja, laat maar lopen. Laat maar lopen meer, Bjonne. En dan meegaan naar voren. Bjonne, goed zo. Nog een beetje meer naar voren denken. En in tempo en in de hoofdhals. Daar, zo. Nog een beetje meer naar voren. Kijk eens. Dan mag je zelf ook iets meer dit doen. Ja, goed. Kun je dat even wat volhouden? Blijven doen hoor, naar voren blijven denken. Ja, goed zo, Bjonne. Goed zo. Komen jullie hier op de grote volte hals trekken? Een beetje zo om die tafel heen, is wel handig, denk ik. Ja, goed zo. Goed zo. Ja, en dan, Bjonne, mag je eraan denken dat als je die hals uitlegt, hij wil al echt, geeft echt het idee dat hij die hals neer wil leggen. Zeker net in het begin. En dan opletten dat hij achteraan blijft vullen naar voren toe. Goed. Ja. Goed zo. Je mag de teugels weer op maat maken. Mag Fai hier nog even een volte maken met de hals trekken? Ik heb het nog niet gezien, sorry. Even een grote volte Fai met hals trekken. Ja, en dan maak me even een grote volte hier. En dan meer uitleggen. Moet echt het idee geven dat hij die hals in jouw hand wil leggen. En nou blijft hij nog een beetje daar zo naar boven. Ja. Ja, daar moet echt veel meer gaan worden, dat hij daar wil. Even kijken, we gaan door een S van hand veranderen. Bij V ongeveer en bij R door een S van hand veranderen. Ja. Iets meer naar voren weer denken, Bjonne. En komen we hier zo in stap. Bjonne ook in stap overgaan. Ja, dan mag Bjonne wel voorwaarts blijven, maar denk aan rust in die stap. Rust en voorwaarts. En die hals is aardig op lengte, goed zo. Fijn nog een beetje proberen om verbinding te houden met die mond. Ja. En daar met die hals naartoe. Goed zo, ja. Weer verbinding en die hals laten dalen en uitleg. Super. Goed zo, Fai. Daar. Ja. Goed. Jullie mogen de teugels op maat maken en aan gaan draven. En dan neem je even de tijd om in galop aan te gaan. Als jij aandraaft en een overgang maakt, mag je iets meer mee naar voren. Want dan drukt hij zich heel veel op, maar hij gaat weinig naar voren.
Begrijp je wat ik bedoel? Goed. Goed. Ja. Bjorn, die galop is beter naar voren dan die draf. Goed zo. Zeker doen. En dan mag je in draf overgaan. En vaar je ook in draf overgaan. En van hand veranderen en dan op de andere kant galopperen. Denk naar voren, Bjorn, hè? Goed, goed. Ja. En dan mag je in galop zometeen. Faye en Bjorn, ik weet niet, misschien hebben jullie mij niet gehoord. Je mag ook in linker galop. Blijf naar voren denken, Bjorn. Ja, geeft niet. Vaar je een beetje meer lengte zo aan de voorkant. Dat hij wat lichtvoetiger wordt. Zo, ja. Goed. Ja. Je mag hem iets meer laten lopen. Zo. Ja. En in draf overgaan. En dan kom je bij C op de grote volte. Je mag in draf overgaan, Vaai hoor. En bij C op de grote volte. Bij C op de grote volte, Bjorn. En dan mag je een overgang maken naar stappen. Ja, en dan vaar je ook een overgang maken naar stap. Mag je even wachten tot hij minder kijkerig is. En dan hier grote volte overgang naar stap, alsjeblieft. En weer aandraven. En dan mogen je allebei nog een keer naar draf en naar stap toe. Vaar je ook nog een keer naar draf hoor. Nog één overgang alsjeblieft. Neem even de tijd. Rust en in stap. En in stap. Oké, dankjewel. Jullie mogen uitstappen. Dankjewel.
Dan zijn we alweer toegekomen aan de laatste groep vandaag onder het zadel. En daarin worden een drietal hengsten aan u gepresenteerd. We beginnen met het voorstellen van nummer 60, Nero van de Vosjes, gereden door Merle Veurink. Merle draagt de oranje band. Nero is een 4-jarige zoon van Ulbraan 502. Zijn moeder is Connie van de Vosjes en zij is een stermerrie van Fabe 348. Fokker en eigenaar is Vos uit Poederooien. Nero komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 16,7% en een schofthoogte van 1,63 meter. En nummer 64 is Gruttepier. Wordt gereden door Jacob van der Heijden. En Jacob draagt de gele band. En Gruttepier is een 6-jarige zoon van Marcus 491. Zijn moeder is Mare van de Damsingel. En zij is een stermerrie uit Wiemer 461. Fokker is A.J. van Dam uit Tietjerk. En hij is ook samen eigenaar met H. Eppinga. Gruttepier komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,65 meter. En de laatste, nummer 65, dat is Gjalt. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En Jelmer draagt geen band. En Gjalt is ook een 6-jarige zoon. Vader is Bene 476. Moeder is Hinke Trude en zij is een stermerrie van Maurits 437. Fokker is N. Leijendekker uit Witmarsum en eigenaar is P. Okkema uit Witmarsum. Gjalt komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,69 meter. Veel succes allemaal. And the last group for today under the saddle is group number 8. And in the ring you see number 60. He's Nero van de Vosjes. He's ridden by Merle Veurink. And he wears the orange band. Nero is a 4-year-old son from Ulbaan 502. His mother is Connie van de Vosjes. And she is a star mare from Fabe 348. His breeder and owner is Mr. Vos from Poederooien. Nero comes from dam line 50. His height at withers is 1,63 meter and he has a kinship from 16.7%. Then we continue with number 64. This is Gruttepier. He is ridden by Jacob van der Heijden and he wears the yellow band. Gruttepier is 6-year-old. He is a son from Marcus 491. His mother is Mare van de Damsingel. She is a star mare from Wiemer 461. His breeder is Van Dam from Tietjerk. And he is also the owner together with Mr. Eppinga. Gruttepier comes from dam line 15. His height at withers is 1,65 meter and he has a kinship from 18.1%. And the last one for today is number 65. This is Gjalt. He is ridden by Jelmer Ketelaar. Gjalt is also 6 years old. He is a son of Bene 476. His mother is Hinke Trude and she is a star mare from Maurits 437. His breeder is N. Leijendekker from Witmarsum and his owner is P. Okkema from Witmarsum.
Gjalt comes from dam line 25. His height at Widders is 1,69 m and he has a kinship from 17.6%. Er beginnen de twee tussendoor te schreeuwen. Op de lange zijdes een stuk naar voren rijden. Dus verruimen, zeker naar midden eraf. Mag je handen wat lager houden, Jacob, en dan denk naar voren. Meer naar voren. Meer naar voren, Jacob. Meer. Ja, dat mag wel wat actiever, want hij blijft een beetje traag. En te weinig naar voren. Dus dat mag je nog een keer doen. En dan mag hij meer naar voren draven. Meer naar midden eraf. Ja. Ja, prima. Zo. Geef niet meer, hoor. Doe je het zo gewoon nog een keer. Jacob, ik zou dat zeker zo doen, dat hij zo naar voren gaat. Naar voren rijden. Naar voren rijden. Ja. En dan zelf ook voorwaarts denken. Jelmer nog een keer naar voren draven. Misschien is het makkelijker als je even licht gaat rijden. En dan rij maar naar voren. Ja. Kijk maar of je nog meer ruimte in die pas kan krijgen. Goed zo, Merle, die kant op. Dus grotere, ruimere passen naar voren. Ja, kijk maar of het nog een beetje meer kan, Jelmer. Jelmer, naar voren kijken. En naar grotere, ruimere passen. Goed zo, Merle. Ja. Naar voren. Zo, ja. Geef niet, geef niet. Het hoeft echt niet allemaal perfect te gaan. Het gaat om het idee. Zo. Oké. We gaan even in stap over. Goed zo, Jacob. Ja, goed. Mag nog een beetje meer uitleggen in de hals. Maar die richting moet er al zeker op. Ja. Merle mag proberen om wat meer lengte en rust. Daarbij ook nog rust in de stap en ruimte. En ja, dan krijgt hij het een beetje moeilijk als je eerst lengte geeft, want dan raakt hij het een beetje kwijt. Zo ja, maar als jij contact houdt en het aan blijft geven, dan gaat hij vast dat ritme wel weer pakken. En dan mag je ietsje meer mee, zo, ietsje die, klein beetje. Zo ja, goed zo. Ja. Voel je hem? Die kant mag hij op. Ja, dan begint hij ruimer te stappen. Goed zo. Goed zo, Jelmer. Mag die... Ja, het gaat stukken goed en dan kiept hij weer een beetje zo daarachter. Dan blijft hij een beetje daarachter lopen. Kijk maar of je nog meer eruit kan krijgen naar voren. Nog meer lengte. Nee, maar risico. Ja, dat is een beetje... Ja, dat is altijd al even opletten naar zo'n plek waar ze kijkerig zijn. Dan kan je inderdaad beter even wachten tot je daar vanaf rijdt. Dat is mooier in de hals, Jacob. Ja, dat heb je zeker nodig voor zo'n stap. Prima. Goed. Dan gaan we even kijken, want ik wil wel even wat zijwaarts zien bij die oudere paden. En als Merle het kan, mag ze ook doen, maar ik wil even... Dus dat jullie aan gaan draven op de rechterhand. En dan gaan we eens bij A afwenden en dan wijken. Of aan het einde van de lange zijde half volt, half baan en dan een stukje wijken. Dus het is wel fijn dat dit de laatste groep is, want dan hebben we iets meer tijd. Iets meer de tijd nemen. Ja, je mag het daar ook weer doen hoor, dat maakt niet uit. Maar het gaat om het idee.
Hij mag iets meer zijwaarts. De handen wat lager houden en dan zo. Ja, dan kun je kijken dat hij ook daarin wat minder opdrukt aan de voorkant. Gaan we weer afwennen en dan wijken, Jacob. En dan minder opdruk aan die voorkant. En wat meer zijwaarts. Kan hij nog wat meer zijwaarts? Daar. En dan weer ontspannen. Ja, dus het hoeft niet heel lang. Het gaat om het idee. Ze makkelijk zijwaarts gaan. Ja, die is nog jong zat ervoor, denk ik, Merle, hè? Geeft niet, hoor. Jelmer, kan die ook zijwaarts? Jelmer, kan die zijwaarts? Gaan we dat nog even kijken. En dan Jacob is even genoeg op die kant. En dan gaan we van hand veranderen, de andere al. Ja, hij zou wat meer mogen scharen. Dus dat je hem nog meer zijwaarts laat gaan. Hij moet wel voorwaarts blijven, maar ook meer zijwaarts laten gaan. Je mag, we gaan op de andere kant. Ja, mag je daar aan het eind meteen omdraaien en dan wijken voor het linkerbeen. Ja, goed zo, Jacob. Goed. Oppassen dat hij niet meer, in dit geval dus niet onder je uit naar voren wegloopt. Hij mag niet in de vertraging komen, maar hij loopt een beetje naar voren eruit. Alleen hij moet niet vertragen in de ritme. Jelmer, wil je even aandraven en ook gaan wijken op die hand? Ja, precies. Ja. Jacob. Ja, dankjewel Jelmer. Jullie mogen in de linker galop. Als het moment daar is, mogen jullie even zelfstandig wat schakelen in de galop. Dus verruimen en een beetje richting verzameling. Ja, goed Jelmer. Mag hij nog wat meer ruimte pakken? Lengte in de sprong. Goed zo, Merle. Ja, goed, Jacob. Je mag in draf overgaan en van hand veranderen. En dan eerst bij C ongeveer de hals laten strekken in draf. Goed zo, Jacob. Ja. Ja, kan nog een stukje bij, maar dat is al de richting waar hij naartoe moet. Goed. Prima. Goed zo, je mag wel even stappen. Jacob mag wel even stappen hoor, dat heb ik wel gezien even. Ja, die kant op, Jelmer. Ja, nou heb je wel naar je gelopen, hè? Wil je nog een stukje draven, hals trekken, Merle? Ja. Mag hij nog wat meer rust in, Jelmer? Mag hij nog wat meer rust in de stap? En een stillere verbinding aan je hand. Dus rust, dit tempo is prima als hij daarin de rust kan pakken.
Hij moet meer hals trekken, Merle. Dus hij blijft te opgedrukt naar boven toe. Dus hij moet echt de hand meer willen volgen, naar voren en naar beneden. En jullie zijn nog niet helemaal klaar, hoor, want ik wil zo nog even wat overgangen zien. Dus dat je uit gaat zitten rusten, bijvoorbeeld. Oké. Nou, vooruit maar dan. Goed zo. Merle mag nog wat werken aan halstrekken, hè? Want dan moet hij echt makkelijker gaan doen. Jelmer ook in dit geval. Die van Jacob was met halstrekken, dat ging echt al de goede richting op. En dan blijf een beetje hier in de buurt gaan, wat overgangen maken. Draf, stap, stap, draf. Dus eerst even op de rechterhand, ja. Merle, mag je een stap overgaan? Ja, die overgang van draf naar stap, Merle, mag directer. Er zitten heel veel dribbelpassen tussen en dat die er tussen draf en stap in zit ongeveer. Het mag echt zijn en draf, stap. Ja? Aandraven mag wat actiever. Is die leeg? Wat zei je? Ja, snap ik. En in stap. En in ja, stap. Mag je goed aan denken dat hij daar de rug blijft gebruiken. En dat hij dan van ritmisch draven naar ritmisch meteen een goed ritme in de stap gaat. Ja? Voor nu is het wel even genoeg, hoor. Want het is ook zat voor een 4-jarige. Jacob mag nog een keer een overgang maken. En Jelmer ook graag hier, in het zicht. Ja. En in stap, Jacob. Ja. Een beetje strak aan de voorkant, maar de overgang over het been is goed. Je mag hem ook lang laten, hoor. Nou, dat is goed dat je het zegt. Je wil die graag laten zien. Maar dat is het beste onderdeel van uw paard. Helemaal goed dat je het zegt, hoor. Heel even wachten, Jacob. Want ik wil van Jelmer nog een stap draf overgang zien. Ja, nog een keer aandraven, Jelmer. Ja, dan mag je iets meer voorwaarts denken. En in stap. En in stap. Ja, de overgang duurt eigenlijk te lang. Dus het mag wat resoluter, wat directer. Maar goed, dat hoeft niet meteen vandaag, hoor. Zijn jullie er klaar voor? Want Jacob heeft me goed helpen herinneren dat we ook nog de rechtergalop doen. Ja, dat is een mooie overgang, Jacob. Ik zie al dat het niet voor niks is dat jij dat zei. Dat was een hele mooie overgang. Ja, jullie mogen in draf overgaan. Goed. Een goede overgang, Jelmer. Prima. En in stap overgaan. En dan ga ik eerst even vragen. Hebben we alle onderdelen gehad? Dan is het klaar. Dank jullie wel. De volgende keer. Mooi, hartstikke bedankt voor jullie presentatie. Zijn we nu toegekomen aan een korte pauze van 15 minuten. En dan gaan we verder met de exterieurkeuring, waarin we alle hengsten graag op dezelfde volgorde weer terugzien. Met uitzondering van de nummers 59, 65 en 57. En van hen is het exterieur natuurlijk al beoordeeld tijdens de tweede bezichtiging.
Dus een kwartiertje pauze en dan zien we alle hengsten graag weer terug om 2:15 op volgorde van de startlijst. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze livestream. Wij zijn graag morgen weer bij u terug. Om 9 uur vervolgen wij het programma. Waarbij wij totaal 48 hengsten verwachten onder het zadel. Dus wij gaan hier verder met de exterieurkeuring, maar deze wordt niet op livestream uitgezonden. Dus wij zien u graag morgen weer terug om 9 uur, waarbij wij verder gaan met het tweede deel van deze eerste voorrijdag. Hartelijk dank voor het kijken. And this was the presentation of the last group under the saddle. We will continue here our program here with the exterior keuring outside, but this will not be on the live stream. So we will back to you. We'll be back to you tomorrow again with the second part of the first presentation day of all 3-year-old stallions, and we will start with it tomorrow at 9 a.m. We expect there 48 stallions will making their appearance. So we hope to see you then, and thank you all for watching.